Freedom. Hoe gaan hij zongen dat, Jules? Freedom is coming tomorrow. Get ready, mama. Freedom is coming tomorrow. Dan spelen we dan voor Sarafina. Oh, moet voor Sarafina spelen we, bro. Wat een nice tradition in South Africa. Is 27ste. Vandaag, ja. 27 April. Dat is vandaag. Sarafina. Kijk, je die Sarafina plegen doen op school. Nee, nog wel eens. Nog wel eens. Nee, ons gaan doen. Ons die dans doen. Ja, wat het geweest. Te jong, ja. Het klinkt zo. Goeie vraag. Vandaag is Freedom Day, hè? Zo. Maar nou, morgen, als een vakantiedag. Als we volgende week vakantie vallen op een zondag. Dat is correct, ja. Groeien, dat is recht. Wat Jules? Ja, we overal op je werk was nog niet. Groeien is recht. Vandaag vakantiedag, alle werk was nog niet. Zo alles af. Hoe kunnen we morgen nog afkrijgen om het morgen... Vraag ook weer. Right, is het, nee? Die vakantiedag vallen we op een zondag. Nou? En is een vakantiedag. Ongelukkig, van ieder jaar vallen we op een zondag. Hij kan er niet helpen, maar hoe jaren? Hij kan er niet helpen. Maar nou voelen we niet, omdat die op een zondag vallen, misschien die mensen die maandag af. Zo die mensen morgen bereis. Als we volgen, omdat die vakantiedag op een zondag vallen. Weet je zo niet meer, bro. Die vakantiedag heeft hij wel vraag om op een zondag te vallen. Zien ze met maas. Oké. Dus je moet gaan werken op een maandag. En ik zie bij van die vakanties los dat op een zondag vallen. Schrijf oor naar die maandag. Naar die maandag. Why? Legislature. Wat is een legislature? Als het mijn legislature doen niet Nee, wat? Dan iemand is zelf met, ik kan niet know wat is het zijn naam. Maar niet met een loodsman, je kan niet. Dan celebrate ons op een dag, die ding, of celebrate ons nog morgen. Ik is confused. Why are we having so morgen is mijn de dag met de rust. Wat is morgen? Morgen is niet Freedom Day. Morgen Freedom Day niet. Die original, de OG Freedom is de dag. Freedom Day plus. Patu. Wat is de hand? Continue. Zondag is mijn rustdag. And I thank you. En maandag is mijn werkdag. Come on. Zo, die werkers moeten ook allemaal Freedom Day inkrijgen. Speciaal. En dat is vandaag is Freedom Day. Oké, blijf bij punt, hè? Vrijdag. Vraag me, wat is voor de rest van vakantiedag? Nou, vrijdag. Nou, vrijdag, wat ook Nou, hoe is het nou? maar zo ook is het immers. Work. Ik krijg af, ik moet weer. Los, mijn vriend. Deze poppyboy vandaag. Deze poppyboy vandaag. Wat zijn? Freedom. Nee, man. Nee. Het is amper zo, ik heb het voor ons wat her. Maar nou is het bij jou. Work is dan eigenlijk op zondag gevallen. Het is staan ze. Freedom Day dan die vrijdag. Die Bijbel zegt maar zondag, zeg rustdag. Voor ons, ja. Zo, ja, zondag, werkersdag doen. Nee, maar die wat die werkt, maar dan krijg je alle afdag. Ik is Freedom Day every day. Sarafina. Maar ja, guys, episode 99 wanneer we maken praat podcast. So ik wil zoals gezegd, twee dingen wat verzeker is als onze persoon als kind. Nee? Baie inspirerend, baie motiverend en baie cool sisters. Daar is twee dingen wat jullie gaan krijgen op persoon als kind. Ja. En die cool sisters krijgen al die part van Motsi takeaways in die lange baan. Weer eens, beklemd doen ik het, die beste cool sisters in die Westkust, wat ik nog ooit geëerd heb. Ja, dank je Tyron. Met Oosie Pait, influencer wat nou, dat zei wat Oosie goed kan betalen voor het baie belangrijk, onze port local. Paid customers. Yes, paid customers. Paying customers. So yes, paying customers. Thank you mas E. So ja guys, dat is wat gebeurt op een zondag. En dan om die zondag een beetje verder van en wie beter om voor ons te motiveren en te inspireren als meneer Tyron. Nou, ik ga nou sê die rede hoekom hy is en hy gaan homself voorstel, wat hy maak. Maar voor ons begin, hoe gaan het met my twee lovely co-hosts? Mas ek wil net sê, is daar zo bij, ik kan je nog komen met Kerry voor zijn represent. Represent, t-shirt. Zeg nou, wat is het kleur van zijn t-shirt op is laatst week? Spierwit. Maar, dat is je moet niet Kerry vast met een vrucht te kijken. Ja. Die hele t-shirt. Als alles was wat geweest, maar Johnson is blauw.
omdat langebaan gewinnen, toen besluit hij dat ons maar blauw draaien. Dat is gewoon mijn blauw. En maar eerst nog bij die Kellyfish en dat is gewoon alles. Maar weer eens. Zeg het nog. Zeg het nog. Zeg het nog. Zeg het nog. Evidence. Maar ja, guys, hè. Wat ik al zei van die Kellyfish. Ja, je kan zien die mooie t-shirts, hè. Paya prachtig. Als je die video's kan je bij meneer Muller Swarts, hè. Meneer Muller Swarts, die is voor gebocht en dat is ook onze dag aantrek, prachtig. Punankis. Of ik Punankis. Nee. So dank je meneer Muller weer voor je sweaters. Ons waardeer het. Je gaat het aan elkaar zien, ons gaat het aan elkaar dragen. So baie dank je, ons waardeer het. Verschrikkelijk. Guys and girls, how was your weekend? Hoe was jullie naweek? Ik weet dat Jules vandaag nog was in naweek om zijn hoogtepunt te bereiken. Hij trouwt niet. Hij trouwt niet eens weg in die kast. Ik weet toch hoe zo haastig is. Waar is die trouwt niet? Nee, ik ga checken. Lots, ze moet drinken, moest nog eens aan beloon. Lots, ze moet drinken, aan beloon. Toen ik weer zien die lemon trace maar. Ik ga die kap in die tray aan, zodat hij het zien. Ik liever dan weg, ik ga in de podcast zien. Hey, die blanket. Maar hoe kom je trofee vandaag zo? Mijn vriend, kijk eens zo, Liverpool spelen, toch? Oké. Sta je in Liverpool, maak je het 1 punt. Net 1 keer. Om die English Premier League te winnen, bro. 1 punt en dan na die games zijn nog zeg maar zo 4 games oor. Hij wil doen wie slots mij, bro. En hij viert niet dat baat willen niet. Hij party. Albert was maar keer wat daar is mij de draw. Is mij de draw. Verstaan je? Ik ben zelf wel hoop niet om weer voor die andere teams een beetje hoop te geven. Maar ons is bij dat. Ons geeft valse hoop voor die mannen. Maar ja, ons weet wat daar gaan ons 20 titles gaan ons uit. Biggest club in Engeland. Greatest club in Engeland, mijn maas agent. Hier is die evidence, hier is die trofee wat ik gebring het. Hierna moet ik op die vliegtuig klim. Dan moet ik 1 field toe gaan. Om homself te gaan handover, mijn maas. Hier zijn. Zo, mijn weekend is great, mijn maas agent. Lange baan gewin. Lange baan doen goed. Met mij gaan het goed. Ja, zoals wacht maar even voor die hoogtepunt. Ja, ik denk ons kan een big andere approach over dat George 3 maanden sober. 3 maanden sober! 3 maanden sober. En die zie jij wat aan smil. Ja, de crowd is yes, baie nice. Ik had die man in Middelskip, maar ik heb ook naar mij. The first lady, she is the first lady of this podcast, the one and only. Nee, mevrouw Frans, man. Jo. Jay. Oh, was? Ik weet niet, jij zei mevrouw Frans, man. Berat, zo, je weet op TikTok als over zijn vrienden zijn, hè? Berat, dus je op TikTok, hè? Maar ieder TikTok op daar, maar ieder Chinese berat. Je moet niet nee, oké. Nou wat je er gaat zeggen, ja, banaan met TikTok download. Via dat is ik, net voor dit. Net voor dit, dat is het, weet je. Chinese met jou? Recht dat. Chinese met vriend, bro. Zij is een bos iets goed. En Mandarin. Please. En de Chinese? Wat taal is het? Nee, man. Nee, repa ook. Ik denk het is Japanese. Het is Japanese, het is Chinese, oké. Het Japanese. Dat is het. Yes. Wauw, was ie. Was niet, hoe gaat het met jou? Zwaar goed. Japanese rapper? Japanese represent. Oeh, baie goed. Baie goed. Vierde naweek zo. Die klachten zie. Ik was baie blij om dit te horen. Ze zei, je was een dag in de dienst geweest. Ze zat langs voor. Op je lijf, dat was je op je lijf te maken. Ze was laatst. Langs voor was op in slaap. Maar ja, dan guys, the man of the moment. Nee, die man, die man waar we alles gaan vandaag. Een gevoel. Een gevoel, al die pad van die tijd. Al die pad van die grote Vredenburg. Meneer, kan je even jezelf voorstellen? Wie is een klein achtergrond? Niet zeggen of je verschil betalen dus ik ja niet. Ja, zo meneer Tyron, stel voor jezelf voor wie is. En vandaag is hij niet zo met de achtergrond voor onze luisteraars en ook voor die wat kijkt vandaag in die episode.
Right. Oké, een beetje uitpraat, né? Yes, oké. Ik is Tyron Pieterse van Vredenburg. Ik is geboren in Vredenburg. Groot geraakt in Vredenburg. Zo, is amper zo, ja, ik behoort mos in Vredenburg. Dus zo is dat. Ja, en mijn opgroei, dat is het. Mijn opgroei was ook maar die elkaar opgroei geweest. Eerstens, van papa heb ik af, het ik goed geraakt met mijn oma en opa. En, maar nou, ja, zijn mijn neefs en zo, ik moet zo samen goed geraakt, maar dat is meestal bij parties en zo uit geweest. En zo ik moest nou alle voetsporen ook nog gevolgd. En van 9 jaar oud, about 9 jaar oud, toen kreeg ik mijn eerste glaasje bier. 9 jaar oud en dat was op een jaar geweest. In de avond toen was ik geëxposed met drank en zo en verstaan zo in gangsterisme ben ik deel geworden. Ik was een bad boy geweest. Dus je jaren gehad en zo zeg maar van mijn laarschool af, van laarschool af tot hogeschool. Even tot bij matriek, tot in matriek. Nog steeds partijtjes gewoon naviken terwijl die examen nog anders. Maar dankzij die jaren heb ik aan matriek aan geslaagd. Matriek aan geslaagd. En voor mij, tot mijn inkering, als ik nou in ieder geval kan praten. Ik heb uitval gehad met mijn ma. Een aand. Ik heb misschien goed geraakt met mijn ma niet. Of mijn pa niet. Maar bij mijn pa zijn pa en ma goed geraakt. En toen weet ik uit weet je wat gebeurde. Hij aand, ik denk zeker nou zit die elkaar gedronken en je voelt zich op dat punt nou om jou te zeggen. En ik vraag me, maar ik vat me maar vast, niet vast nu, maar ik vraag van haar, waar was jij geweest toen ik klein geweest heb? Verstaan, in die type uitval, in oudbaas zit ik. En die aan zit mijn ma voor mij uit. En nou, ik als een kind in die familie, waar ik bij iedereen kan gaan slapen of gaan blij of iets. En ik kom maar bij mijn neef, wat zo'n broer van mij is. Ik kom maar bij hem en ik voel hij zat er nog aan, Jesse. Ik was dronken, maar ik kan niet nog dronken raken van mijn maat me uitgezet. Dat is wat op mijn mind blijft, mijn maat me uitgezet. Die zondag, wordt het gedronken, verstaan. Ik kan nou blij bij hem, ik eet en zo. Maar die geweten het me geplaatst van mijn maat me uitgezet. En ik drank die zondag, was drank bij, hij is alleen wat dronken geraakt en ik raak niet dronken. Want ik geweten op mijn maat me uitgezet. En die zondagmiddag, namiddag of die andere kanten, zei ik nee man, die type leven wat ik wil leven eindig. Dit is hoe ik wil opeindig. En ik besef, nee man, ik moet die maandagochtend, ik ga beplan, ga ik huis toe, dan ga ik recht maken met mijn ma. En ik kom daar bij de huis, verstaan, en ik maak recht met mijn ma. Verstaan, ik kon niet zowel niet recht gemaakt of aangegaan in mijn leven zoals ik geleefd heb, verstaan, maar ik heb het ergens besluit, maar ik wil niet zo mijn leven tot die voleinde leven niet. En ik maak recht met mij en ik besluit toen, maar ik los nou alles, verstaan, ik heb 1 keer getikt, dagen ook een paar keer, maar ik was meestal drankverslaafd geweest, verstaan. Zoals schoolvakanties gedrank, naweken gedrank, de hele tijd zo. En maar ik besluit toen, ik los toen alles, verstaan, en ik kom hier bij woensdag en ik kreeg de gedachte om iemand te zoeken wat voor mij kan helpen om een goede persoon te wees en te blijven. En ik kijk in die familie dat wie kan ik nou verstaan, wat een rolmodel kan ik nou voor mij uitkiezen. En ik kijk en ik zie maar van hulle als altijd iemand wat dit doen wat ik gedoen heb, wat ik niet meer wil doen nie. Denk ik, maar ik kan niet zo'n persoon kiezen. Alsof je een drank of je een rook of je een is. Verstaan, ik was baie meisierig geweest, nie meisierig, agter meisies geweest. Verstaan, ek klink so meisierig, ek klink so. Ek klink so moffierig nie. En dat is allerlei dinge wat ek gehad het. Soos hulle sê, was nou die Sondag en natuur. En die Woensdag
Nou sê woensdag vir my, maar vrydag sal weer hier, as dit weer naweek. Verstaan, en allerlei gedagtes het ek gehad. En die laat woensdagmiddag kom haar stem deur wat vir my sê, jy het die Here nodig in jou lewe. En niemand anders, nie my ma se stem of iemand anders se stem nie, maar ek het die stem gekry. Jy het die Here nodig in jou lewe. En my neef kom Vrydag na my toe, hy gaan vir sy doopsessies. En daai tyd toe weet ek niks van doopsessies af en ons gaan toe saam met hom toe dan Saldanha. En die Saterdag is ons my auntie se kerk in Saldanha in. En die krag van die Here kom oor my, dit is die krag nie, want daar is 'n ander tipe krag wat oor my gekom het. Ek meen as so kwaad is en dan weet ons wat 'n krag ons besit en die voel. Maar my are, ek het net my nou dit mos kwaad raak, as ons kwaad met jou face altyd miskien toe. En dan jou are miskien verstaan dat daar's niks are wat wys nie. Dis net die ewige krag wat oor my is wat ek kan kontroleer. En uit dit word vir my gesê dat ek moet vorentoe gaan, in altaar toe. En is dit iets binne my wat my weerhou om nie te gaan nie. En die Sondagoggend betek, dis die dag toe my neef gedoop word. Ekskuus. Toe vra ek vir die Here, as dit vandag my dag is vir bekering, as my bekeringsdag is by U, lei my tot my bekering om my te bekeer. Verstaan? En die kerk waar ons na toe gaan het, ekskuus, die kerk waar ek na toe gaan het, toe het presies so gebeur. Verstaan, die pastor het uitgereik na my toe, om my te lei tot bekering. Ek het eers geweet wat is voorbidding, ek het gevra wat is voorbidding, en hulle het my gesê, as jy 'n huis wil hê, 'n vrou wil hê, verstaan, en 'n werk wil hê, ek nou matriek klaar gemaak, en matriek geslaagd, ek het mis nou werk nodig, ek mis nou vrou nodig, ek het dat meisie gehad, verstaan, en toe sê ek, nee man, ek het nou een van die dinge nodig nie, die dinge kan agterna kom, verstaan, ek het die Here nou nodig in my lewe, verstaan, en toe ek nou my bekeer, ja, toe voel ek, eers sê, daar so 'n swaarte wat van nou af weggaan. Ek voel, sy is verlig, man. Jou is amper so, jou mindset word gereinig, man. Jou doen en jou lewe change heeltemal. Daar toe ek opstaan, dus ek met dieselfde mense. Dus ek met dieselfde mense, ek meen, die gedagtes wat ek gehad het, dit is weg. Miskien gedagtes om te party of die te doen, dit is nie met dan, is like ek voel soos 'n nuweling, soos iemand wat nou, maar bijvoorbeeld, as ek nou vir my belvere wil blootstel, gaan het wees vir die eerste keer. En my eerste jaar, my paar maanden, en ek kom ek temptation van rook, kom toe, en ek sal sit daar staan. En jy rook lus kom net so, en ek soek 'n eentjie nou, hulle kom mos nie los eentjies staan nie, man, verstaan. En ek kry toe by iemand, en dit is 'n Princeton. Ik kreeg de huis was 2012 en toen ik kreeg de light ook, toen ik nog wel rook, toen weet ik niet hoe om te roken. Verstaan, toen was die rook bezig met mij, toen is het zo begin om te roken. Toen besluit ik, nee man, wat is dat dan nou? Dat ik nou moet 4 uur begin roken en ik weet niet meer hoe om te roken. Dat rook het allemaal vast in mijn borst. Toen ik nou, gooi je 1 keer weg. Zeg ik, nee man, just verstaan. Ja, zoals je kan zeggen, in die muziek komt nog een tijd samen met mij aan, verstaan. Ik is zelf als een schrijver, schrijf mijn eigen lyrics. Van 13 jaar oud af al heb ik begin met die muziek, verstaan. En toen ik me zo op een keer gekomen, kijk, baie mensen uit de 10 kant in die gospel rap. Toen moet ik me nou oorgaan, ik kan me nog niet zingen. Verstaan? Oké. Ik kan misschien proberen zomaar een keer om te zingen, maar ik weet toch aan het klinken. Verstaan? Ik kan proberen, try no, some charges. Ja, acapella. Jong, verstaan, ik kan ongelukkig maar nog niet, hij zang en dat gaat baie vals klinken, man. Verstaan? Dat gaan baie zijn maag gaan spijt wees. Verstaan? Of ze neergesteld voelt. So je is een rapper? Yes, gospel rapper, ja. Poetry, gospel, spoken word. Oké. Voor ik nou verder gaan met mij, is er geen vraag of geen wat je wil vragen wat nog gezegd is? Ja, ik heb iets genoemd en kijk,
I think we lack role models, my brother. Verstaan je? Hij heeft ook iets genoemd daar zo. Hij was hij maar vastvat. Nee? En hij vraagt was hij maar, waar was jij? En ons heeft van die goed gepraat in de podcast, nee? Altijd. Hoe lang ons mans loopt met goed mee, bro. Kan in ons, nee? En kijk, wij veel geleden naar wat je drank, je drugs, into gangsterism. Ian dingetje, hoe komt was maar niet daar, nee? Daar. Verstaan je? En we niet role models in this life, because als ik klom dat is beter kan met loop, met hulle zwarte binnenkant, en they don't share it lots. En als je ons wat daarmee bro, kijk, waar vang die leidt is hulle self in, en ons denk, die leidt is een stout, something inside is eating them up, my maas again. En dat is waar wat je zegt, verstaan je, ik denk wat voortbrengen? Yes. Ja. Baie mensen, you know, we come to God needing a lot of things. Zoals we karren, zoals we Jesus, zoals we vrouw. Maar bro, ik zal ook zeggen, you know what? We need to start realizing that we need God first. Yes. Verstaan je? Die andere week moet eerst wacht. Mijn maas kind, hier binnen kan moet eerst recht wees. Yes. En dat is wat ik nog even van wat, is voor mij man. Verstaan je? Niet veel voor mij te remind. Sometimes zoals ik op Facebook, ik zoek een cherry. Ik is nou al zoveel jaar oud. Ja, wanneer gaan het komen? Seek first the kingdom of God and all those things shall be added to you, my master. So, guys, was voor mij was een nadenking, you know what? En voor bij mensen op de kant ook, you know what? We come to God and we use him as a bank card. Maar we wat als je voor mij krijgt, nou zo mee let the men work in here first and see the other things. Us that know for you must know us, you know. True. So dat is wat ik gevallen daarmee bereid. En ik denk dat het een ander was. Dat is mooi, ja. Dat is bij mooi. Dat is mooi, ja. Maar goed, is wel jammer. Ik moet proberen aan Van mij. Daarin, ik wil niet weet, nee. Jy, Sorry, wacht. Ek moet straks al sê, jy het die van nou gesê nie. Jy kan nie sê mevrou nie. Ja, Fransman. Kan ik Dat is maar nog iets. Op een lucht, maar daarin, als een jong man, en ik hoor, dat was baie seer, hoe het jy en jou familie en jou immediate, want ek hoor jy's 'n ouma en oupa kind ook, hoe het julle die bande herenig, toe jy jou journey met die Here begin? Verenig. Die immediate family. Immediate family is? Die wat jy verstoot as jongala. Jy moet terug naar de Here toe. Jy moet so groter word as ouma en oupa. Hoor het ook omdat jy nou Maar Unite. yes, okay, nou, ik heb nou, ja, memory nou. Ja, so, ik heb nog, ik was, mijn ma was hij, kan ik zeggen, niet dat ik mijn ma niet gezien heb. Het is zo'n geval, ik was zo bij mijn oma en opa gebleven. En mijn ma had me zo niet daar gebleven bij ons, maar het was mijn opa en oma ze voorstel geweest om voor mij, papa, weet je, mijn ma, toen mijn ma was jong geweest, dat ik maar zo niet. En maar ik het goed geraakt met mijn opa en oma, zo mijn auntie gaan brengen, mijn auntie was streng, verstaan, daar kan je niet, rook, drank en zo niet. Maar dus ik moest ook met mijn oma en opa goed raken, ik moest aan mijn neefs en mijn neefjes verstaan, ik moest ook wat drank en daar had ik nog exposure gekregen en zo verstaan. En zo met pa verstaan. En maar toen zou ik nog groter geraakt en toen wil ik mijn mama nog beter weer kennen. Verstaan jullie? En toen ik mijn auntie gebleven, dan glip ik zo weg. Want kijk, als ik nou party man, ik kan niet nog zo met je auntie wat nog streng is, kan je niet party en dan nog. Hij is toe komen en zo niet meer, je gaat nog maar gestraft worden, dat ik moest nog. Verstaan? En zoals naweken, dan slaap ik zo met mijn ma. Verstaan, daar kan ik nou alles dingen doen, alle dingen doen wat ik wil doen heb. Verstaan, en ik ken het zo, mijn maat toegelaat, ik mijn dopje zo vat, verstaan. En dronk om slaap, daar een keer. Want ik was ook nog geweest wat laat rondgeroepen, verstaan. Klop ik mijn maat, ze dier, verstaan. En dan kon ik daar slapen en dan giet hij altijd zo met iets om te eten. Verstaan, om te eten moest nou, en dan giet altijd moest nou, of kom ik zeker meestal naar mijn maat toe gaan, naar de pijp.
Sien haar in geld en dat is nou nog voor mij zo voor partytjies en zo. Kijk, zeg maar zo, als dat type life is, dan zoek je niet iets om, verstaan, om dingen te doen. Verstaan, en maar toen wat ik gehoord heb, om die vraag te antwoorden, wat ik gehoord heb door mijn ma, wat mijn ma mij genoemd heeft. Zij was ook een drugs met elkaar geweest, verstaan. Ik denk dat is ook die reden waarom zij niet elke dag bij mij kon geweest het. En een drank en zo, maar zij het genoemd dat wanneer ik een jongman word, dan wil zij niet meer met die dingen aangaan. Samen soms drugs en zo te gebruiken. Toen ik jongman word en toen was zij bezig om haar leven in orde te krijgen. En zij heeft ook later aan die Here aangeneem, verstaan jullie. En toen ik nou op een dag toen voel ik niet meer om met Antille te blijven, want die streng en zo, en toen kon ik nou een band met ma aangesluit. En toen gaan blijken met ma en ik kon nog steeds mijn dingen doen. Mijn ma heeft me vrijheid gegeven en zo. In je kamer gehad en zo, maar ja, ze mooi gekeken en mij van, en dan na dat, ik ben daar met ma gebleven en daar vanuit weer naar Antie toe gaan. En toen mijn ma bezig om de huis te krijgen, weer terug te krijgen, wat het bezig was om af te vat van haar af. En toen zij daar gezegd had, ik ben zeker dat ik daar gebleven. Verstaan? Nee, maar ik ga nog een beetje vaag wees met koos. Jong moet over een drank bestaan. Alcohol is zeker een way om jouw memories. Verstaan zo. Dat is basically dat. En zoals vandaag bleek met ma, nou nog, we staan alsof we van, sorry, nou hier we daar. Verstaan, en zo scheeltjes wegzetten, maar je is toch koop en zo. Ik is maar zo getrouwd. Verstaan, en ja, als nu zelf kerkje, wat dus we staan elkaar, respect elkaar, verstaan, en ja, ik is dankbaar voor wat ma of mijn pa zo lang zo geweest. Hij had eigenlijk nooit zomaar tijd gemaakt om mijn tijd te spelen. Mijn pa was iemand met bijna drankjes. En alle hoe ik bij hem kon, weer steeds spelen, waarom ik een drank draag samen. Maar hoe lekker is het een nacht, is het een klaar gaan drank. We staan, als mijn pa pap zo gaan, klap zo gaan en zo. Staan, dat is altijd wat in mijn pa kon gaan. En de mensen hebben besef, nee, ja, baie van mensen ze struggles in life. Is tussen, ik vraag me die kinderen, is tussen hulle met die ouders. Yes. Lots met brein is important to unite. Yes. De Bijbel praat van eer je vader en je moeder. Yes. Kijk, en sommige keren ouders maak het niet makkelijk voor je leid te zien, man. You know what? En dat is ook om je leid te doen wat hulle ook doen. En ik zeg weer, I'm not justifying die goede wat die leid is buiten kan aanvangen. But ouders moeten erg beginnen besef ook dat die leid is iets van hulle af. Hier vanaf. Verstaan je? En ouders, wat ons ook moet beseffen als leiders is dat ouders, they also come through nonsense. Hulle doet die geheeling. Yes. Verstaan je? En nou brengen ze die dingen op die leiders. Maar ik zal dan zeggen voor die leiders, because als sommige keer denk mezelf, is daar nog, dat is wat ik mezelf vraag. En dat is die judgment wat ik maak. Maar ik vraag mezelf, is daar nog, you know, even hoop voor ons ouders en die ouderdom voor hulle om te kan, you know, heal and just, you know, daar is voor de leiders. Mijn maas kan verstaan je. Dat is een kwestie wat ik nou nog heb, wat ik hier vraag. Maar leiders als leiders, dat is nog klom jaren maybe voor hulle om te kan besluiten to reunite or to unite with their parents, mijn maas kan, because waar je daar die Bijbel zegt, zal verlengd worden en dingen gaan het inderdaad voor je ook op de ene wijze daar verstaan je, because wij als mensen zo 80, 70. En wat is is true. En wat ik dan bijvoeg, nee, wat Barat Joe zei, hè. Zoals ouders of groot mensen nog geheel of dieren weg, waar die alle gaan, nou. En dan komt het terug wat Tyron gezegd, zoals voor ons was hij de way geweest waarom dit maar dan te doen. Alles zat voor je. Ja. Altijd. Ze dan alles zat voor je. Wat je goed in gauw. Ik denk daar wordt die dag zo makkelijk geïmplementeerd. Verstaan? Ze beseft eens als je mij uitzet, het is bij alle mensen is
Maar wat ik hier recht krijg, kon ik jaar recht krijgen. Yes. Verstaan ze? Zo. En zo sta je dan al zeggen, ik heb vriendjes, kijk hier, met mijn auntie. Ik kan niet maken, want ik maak met ma. Verstaan? Kan ik gaan en ik kan ook een keer dingen doen. En het is moeilijk voor die grote mensen na alle jaren om een waster te zijn, verstaan. Maar ik denk soms dat je tijd komt dat je beseft, kijk je zo, ik moet dan een beetje different doen, verstaan. En weer eens bijvoorbeeld, dan weet je over ons zien, wat medisch dingen zien misschien, als je die kennis bieren geven waarom ze, verstaan. En dat is buiten wat dragen, ik kan dat besef zijn niet, hoe die lijkt die groot wordt, want als ze dat zeggen, als je geen bieren net goed voor die warm verstaan. Zo gezien. Evans, ik het. Waarom toch begrijp? Waarom medicijnen ingekry? Ja, Ik begin. Black Label is die naam van hij. Maar dat is ja. Mensen, en dan als ze die dingen verstaan ze inderdaad. Ignorant. Hoe je zien uit de rij niet, verstaan ze wat dit type goed dat zij al voorgeleid is, zoals moet er uit dingen aan. Maar als ik biological medische kan die of? Yes, nonsens, je krijgt warmpelen. En stroop. Was kan Google? So ouers moet net nie sê by leiders wat sê gee 'n bietjie nee van die baby. Maar ik wil maar hier een beetje drank voor een kind geven. Die probleem is, die kinders zien dus nog als. Een mens zien dus nog al je oor. Verstaan je, als het zien dus nog in de oren, horen dus nog in je brein is die storage, verstaan. True. So als ik een ouder, wat een ouder is, nee, en ik drink nog voor mijn kinders, wat gaan hulle doen? They're gonna repeat because they see, hulle sien. Dus ja, dan met gender-based violence, als ik zie dit wordt geslaan en dit wordt zo gehanteerd, I'm gonna do. Nie almal nie though. This is a very small percentage. Not everyone though. A very small Hoe percentage. jou, Ja. wat kan ze maken? Maar kijk, van als we kijken en horen en zien en alles, daar is informatie en kennis is wat door de binnenste gaat, verstaan je? En dan hang af hoe je geleerd was om hierdie dinge aan te vatten. Of gaan je diezelfde ding doen? Of daar misschien iemand voor je sê, misschien een rolmodel of iemand voor je sê, nee, kijk, dat is wat hier gebeurt en dat is zo, maar moet jij niet dat doen nie. Misschien iemand wil zeggen, moet niet dat doen niet, dat iemand wil je helpen om dat te stoppen, dat is het zwaar. Zo andere woorden, dat is die alle way om te leven. Zoals iemand voor jou een betere way gegeven, dan ga je niet zomaar. En dat is ook nog gezegd niet allemaal, because why? As bij like is beter kan wat zien hoe de ouders drink, ouders elkaar slaan, but they don't do it because dat was een rol met jou. Ja, wat terug wordt naar zo als een rol die extern bij die klonk zit waar je ziet ook in wat elkaar en zegt misschien een jaar geleden wat zeg je zo iemand wil gaan zoeken is te slaan je vrouw iemand nou maandpaar dwellings is blijven van dwellings aan verstaan zijn maar als je niet weet dan ga je hetzelfde doen Nee, hetzelfde doen, yes. hetzelfde doen maar dus kom zoals terugkom wat Brad Jules zei een rol die al is belangrijk en wat die wereld maakt alle willen is alle rolmodellen pastoren polismannen alle echte goed willen is ons verstaan ze because why in ons glory zo vorige praat ons glorify gangsters verstaan ze en dat is waarom ons vandaag Wat is die laatste raad mooi te zeggen mooi. Dat wat goed is slecht en dat wat slecht is goed. In the last days, guys, op die laatste day, en mensen praten van, oh, op die laatste dag, my bro, this should be a joyous day for you, my brother, if we talk about the last days. Eerstens, Jesus is op pad. Tweedens, you have an opportunity to do good. Verstaan je? Om een goede zaad te zaaien. Wat ga je weer naar buiten kan zeggen als die kinders van die jaren dan zo bang is en scheel voor die laatste dag? Hoe bang moet je niet wees nie? Ik praat met jou niet. Ik praat met buiten zijn ding. Kijk, lijkt mij. Misschien, ik bedacht die putpoel ding en dan was ik net, verstaan je? Maar vaak is wat ik try zeggen misschien, verstaan je? And we should embrace it. To see your king, you know? En dan is dat zo. Ik wil niet kan kiezen, maar ik stem samen met ze. Die kan van die helemaal niet bang was in hij gaat bereiken als schrijven en zeggen kijk, zoals nou tegen een Paul te willen zeggen guys, hij is op pad, niet waar nee, nog dat klein tegen, hij is op pad niet waar nee.
die gangsters Yes. van die shine. So let's Yes. become role models. Yes. En dan is daar type. Yes. En Tyron, jy is nou bezig met iets baie goed en baie mooi. Vertel vir ons waarmee jy tans bezig is. Wat jy gaan doen, waar jy gaan doen, hoe moet die mense maak om in te skryf. Vertel vir ons jou competitie en waar het is en waarmee jy bezig is en initiatief achter dit asseblief. Oké. Dit is de Gospel Talent Competition. Zo, dat is die 29 June 2025. Dit is in Vredenburg bij de House of the Potter kerk in Vredenburg. En ik kan net van mij misschien nog hier specifiek voor details. Maar meeste mensen kennen die kerk in Vredenburg. Nou die Gospel Talent Competitie. Kijk, ik kan niet iets anders promoten. Verstaan? Ik kan niet iets anders promoten, because ik heb de achtergrond van iets anders. En ik is maar nou gospel aangeleerd, verstaan, kerkelijk of goddelijk aangeleerd. En dan, ik kon net zo gezegd, talent competition, dat die ding wat ik nou op hierdie tijd of zo ver geleerd is, een mens moet voorzichtig wees wat je doet. Wat jy sê, en dan moet ook die saak recht bekyk, because sometimes doen ons net 'n ding sonder om die nagevolge daarvan te sien, verstaan, en nou, die is een talent waar, ek noem het gospel, zodat, kijk, miskien is die gospel is actually vir 'n geleentheid, verstaan nie, om goddelik te bekom, 'n geleentheid om die Here te tegemoet, miskien diegene wat nog nie en die wat daar is net verdere aanpassing te doen, verstaan, en soos die talent is nou, waar jy miskien nou gewoon aan piano gedoen het en miskien net spatte gedans het en wat mense nie like, of jou ouers like miskien nie dit nie, en so, en waar jy gospel, ek sal gospel aan my piano promote, waar ons respectvol voorkom, verstaan, waar jy nou nie, kom, alles kan nou vir mense nie, verstaan, wat sê rede daarvan, verstaan, as so drama, gospel drama, en verstaan, kom ek sê, baie mense verstaan die gospel verkeerd, verstaan, die gospel is die evangelie, is die goeie nuus, verstaan, wat Jesus Christus is, verstaan, en hy het gekom, hy het gekom vir die wat gezond is, hy het gekom vir die wat siek is, en dit is waarvoor die gospel daar is, so, as ek nou nie 'n move maak, en kyk, soos ek is my nou gospel rap en poetry aangeleerd, verstaan, ek het ook 'n talent bestaan dit in, en in die afgelope jare het ek 'n hele paar dinge bekend geword, aan die gospel talent industrie, verstaan, so ek het ook hip-hop gedoen, rap gedoen, verstaan, gewone rap of gangster rap gedoen, en trap en alles, drill en so gedoen, but verstaan, wat ek daai tyd vir my voor gerepresent het was, hoe ek vroumense gekry het, en hoe ek wat gemaakt het, en drink, en bottle dien, en die, verstaan, en maar, dit is die type lewe, wat ek later al weer geleef het nie, en ek kan ons nou nie dit nou noem in my gospel wat ek nou doen, because dat match net op dat ek wat gospel aangeleerd is, om ook gospel te promote, so ek kan nie 'n split personality het nie, verstaan, so ek moet mos by dit bly, so en die mense raak gevra, maar of iemand net voorgestel dat, kan ek nie volgende keer 'n community ding doen nie, toe sê ek, maar die ding is, hulle bestaan verkeerd waaroor die gospel gaan, hulle ding miskien nou, jy moet 'n tie het, en 'n suit het, en verstaan so, verstaan, dit is dieper as dit, verstaan, dit is dieper as dit, eerstens gaan dit oor jou maker te herken, verstaan, en tweedens is dit, Genesis 1:26 wat sê, God het gesê, kom ons maak mense, na ons beeld, na ons gelykenis, so daar kry ons, en daar lees ons van ons identity, verstaan, dat ons was gemaakt in die maker se beeld, verstaan, en dit is wat ek na vore wil bring, jou identity, nie wat mense van jou gemaakt het, of mense vir jou gesê het, wat jou maker van jou sê, en wat jou maker van jou dink, because
ek kan vir jou so sê, wie sê dit is waar. Verstaan wat ek bedoel? Ek kan vir jou so iets maak en wie sê dit is waar. Dit is automatically is dit in ons. Ons is dieselfde nie. Verstaan? Ja, ek het sy eie taste. So, hoe kan ek vir jou sê hoe jy jou lewe moet lewe as jy 'n klaar idee het hoe jy jou lewe moet lewe? Identity, ja. En solitaire op een punt, hè. Ik wil het ook gevraagd, ja. Die persoon die ook gevraagd van die community project, ook maak die een community competition niet. Denk je, of kan ik het zo vragen, so als die competition net voor die wat verkeerd is, of als je komt, dan moet je komen in gospel, of gaan niet andere type genres accepten. So als je komt, gaat het niet gospel is, uplifting bestaan, entirely vote, because ik denk dat ik ook wel para een community project waar we komen dat er genres. So als net stel gospel, als je komt, je kan niet met anderen goed komen, je is net stel gospel wise. Is het open voor allemaal? Ja, dat is open voor allemaal. Eerstens. Open, dat is open voor allemaal. Okay. Zijn of ze nou bekeer of een gister dag wel ook het of nou voeren dag wel dan die waar ik is verstaan en wanneer ik in de industrie beweer als gospel. So of ze nou voor één keer komen gerook het of zo verstaan en ik het heilingse aan hier enable dat gospel ding doen, dan doen je. Verstaan? Because ik is niet die maker, verstaan? God is die maker. Verstaan jy? So die opportuniteit dat ek nou vir 'n persoon gee kan moeilik wees. Verstaan jy dat hy reconnect met Here en hy kan heal en alles hy restorations kan plaasvind. Verstaan jy? So ek skep die atmosfeer so van jy kan miskien daar iewers anders is. Verstaan jy? Wat ek acknowledge personally acknowledge ek God. Verstaan? Because ek het mos 'n relationship met die Here. Verstaan? En hy gee my die idees en wys wat om te maak. Verstaan? Ek het eers nie gehou. Kyk, is nou 'n kompetisie. Ik het eerst gehou van competitie nie, verstaan jy? Maar ek toesien ek maar competitie is reg deur die wêreld. Verstaan jy? Competition is wel bekend. En ek gaan doen 'n bietjie research van competitie, die woord competitie en ek sien maar competitie is eintlik so baie ding. Dis 'n goeie ding. Verstaan van dit veroorsaak dit maak jou nerve-breaking. En dit as 'n challenge vir jou. Om jou beste te gee. Dan sit jy onder druk en al manier hoe potensiaal kan uitkom. So potensiaal kan uitkom is wanneer jy onder druk is. Verstaan? So dat is nou die competitie wat ek mos nou later kom ek toe sluit nou van die kom ek maak 'n gospel talent competition. Okay. Maar iedereen is welkom. Verstaan jy? Maar ek wil graag net omrede van ons almal weet dat die Here is die weg, die waarheid in die lewe. En dit is wat ek wil promote. Verstaan, ek het die spyt vandag dat ek die Here aangeneem het. Ek kan laat in die aand of nag kan ek staan op 'n lyntjie of iets. Dan maak die mense met niks. Ek het nou voor ek nou kar gekry het ek na die kerk. Ek is toch geloop. Donker, 10 uur. Uit Louwelen Hopland toe. Verstaan jy? Want ek het die Here in my lewe. Verstaan? Het 'n geval gebeur by ons huis waar my stiefbroertjie moeilikheid huis toe gebring het. En die ouens kom soek vir hom, maar voor dit toe gooi iemand uit daar wat ons slaap in die kamer. En ek sê nou, wat kan ons doen? Ek verstaan dit nie. Hoe gebeur dit nou? Ek dink nie, Here man. Hoe kan iemand hier by my venster uitgooi? En ek dink en ek sien 3 manne hier buitekant. Maar hulle kyk so, maar hulle kom nie aan nie. En ek bel die polisie. En ek rapporteer dat ek weet nou hoe inbraak is nie. En toe roep ek my stiefpa en dan gaan uit. Dan kyk maar die man is nog weg. Ek dink, wat is die inbrekerij? En ons vra vir die mense so 2 huise van ons af. Wie is die mense wat hier gekom het nou? Want hulle het ons leid uit wat gooi. En hulle noem van sy seun. En sê, nee man, kan nie hier wees nie. Verstaan? En hulle kom terug en hulle soek vir my stiefpa se seun. Verstaan? En die ou wat hom soek, is 'n ou wat ek ken. Ons saam kort geraak en so. En ons moet praat en hy soek die man, because die man het hom met die hamer gekap op sy keel. Verstaan? Maar soos ek saam verder praat,
het ek gewoon ontdek dat maar hulle wil eintlik gewoon vasgedruk, dat eintlik gewoon hulle wil eintlik aangeraan het. Toe kom hy mos nou uit en toe dis soos die getaway mos nou en hy's mos nou my ouderdom, so hy voel nou geraak dat die jong mannetjie nou vir hom verstaan nie, kap meneer Hammer sy kind amper dood gewees en so en maar toe gestel ek hom en toe kom die polisie toe kom toe en hier kom die manne en hulle sien die situasie wat hulle wil nie toe die mense aanvat met die manne nie. Verstaan? En my Steve ook hier raak moeilik daar terwyl die polisie daar staan. Hy wil nog gooi so met die manne en so. Die polisie maak net sien. En al wat hulle sê is die celle is vol daar en soos ek kan agterkom hulle het nog backup en hulle het 2 manne gewees. Verstaan? So ek weet nie wat die rede was nie. Maar hulle het niks gedoen aan die situasie daai tyd en ek dink my ek dien die Here nou. Verstaan so ek gaan nog verder. En my ek kon gereageer het met violence, verstaan jy? En ek was ook 'n violent mens gewees. So maar in dieselfde tyd bedien die Here vir my dat as ek nou begin, ek gaan dit nou opbou. Dan maak miskien vir hulle seer of dood of iets dat die geveeg gaan aan. Miskien soos hulle sê, hulle as hulle aan hulle geraak word, hulle kom smes die huis. Dan gooi petrolbom in die huis, verstaan so. En ek sê okay, maar ek is cool en kalm man. Ek is buite hier nie oggendure, is buite kan en die maar hulle saam met slees en goed. Verstaan jy, maar ek praat like en verstaan sonder vrees om so te sê en toe dit weer in die huis en toe weet jy wat aangaan en die man het jou nog moeilik met stuur broodjie en toe gelyk die ou slaap my ma in die gesig toe hulle by die buitekant by die draad staan verstaan en ek gaan uit jou ek het voel hier sit nou en ek sê vir wat man sê nou daar is my ma verstaan Doggie het my ma geslaan ek het amper maar iets keer my nie verstaan en hy sê my sy ma is dood sê kyk ek kan niks met my ma wat dood is die is my ma ja, het is nou bezig om op te bouwen. Verstaan? En net even skielik, toe kom ek weer by. En ek sê, toe hoor ek maar net, en hy het my ma sy sig gegooi. En ek praat toe verder, en raak hulle rustig na dit, en hy kalmeer, en sy sister se kind wat saam was, hy is ook 'n moeilike ou, wat ons hou, hy sê, verstaan? En hy kom, en hy wil net die ou weggee van en toe sê hy by die ou, nee man, hy verduidelik vir brother wat gebeur het, verstaan? So, hy respect het ek gehou, verstaan jy, maar tussen ek en hy. Dit is ook goed, jy het nie sleg reageer of soos hulle, dan as because wat paar dat jy is nou 'n keer, wat jy doen die selfe van hulle ook, verstaan jy, en soos hy ook nou praat het, die van met die gospel show, moeder Anna Chandres of Marin Anna Chandres, keep it strictly gospel, verstaan jy? Because in ek weet baie kere dan vir ons because gospel is not glamorous my bro, verstaan jy soos jou piano shows of your die shows of your die but it was never meant to be glamorous verstaan jy, dit is dan weer die waarheid te bring en soos jy verstaan daar met die jongens laat hulle doen wat hulle wil doen aan jou en jy is kalm en laat die Here of jou kalmeer. Same thing with us gospel dance and massacre. Everyone is included. She can come, but it's a gospel talent show, a kind word gospel. And by a lots because why as a glamorous even by pastors, even by gospel shows, then we try to bring in worldly things om te try glamorize sodat meer mense kan inkom. Die Here sê jy moet duisende tot miljoene mense na jou kerk lei, maar as he works you one on the one, he will leave the 99 to go for the one. Verstaan jy? So maar daar heeft ook een motivation dus met maar dan gaan ook mensen komen en je ook zeggen so dan kan je die inbrengen it's gospel you can't work here on the stage the city stage for that zie je so die datum was 29 June die entry om in te gaan yes de inschrijvings is R70 per inschrijving ek gaan maar zo'n charges zo daar verstaan dus per inschrijving, so as jy miskien 2 of 3 verskillende talente wil doen, dan
per item, 70 rand. So daar is different categorieën, dus zang, je dans, je rap. Ja. Oké, en dan gaan er één winnaar is voor alles, of aan elke winnaar, of elke categorie is één winnaar. Ik heb maar ja, elke categorie is een winnaar. En dan heb ik me zo ingehaald dat toen iemand vroeg gesteld, kom eens wat toe je van bros, ik ga die is de eerste show en dan gaan we een final show is. Oké. Verstaan je? Die show is om die beste of die winnaars van elke categorie uit te leggen. Verstaan? En dan bij die final show is waar we gaan competeren om eerste, tweede, derde. Verstaan? Zo of bij die final show is of een sponsor ding wat oorvat, eerste plek of zo, of rap. Of zang. Die top 3, oké. Nice. Het hele judges, want is een quite judgy. Ja, kijk, dat is een nice way. Ik kan 1 of 2 of hele al 3 dagen krijgen. Daar kan ik. Ik heb een titel, ik heb 2 titels. Ja, maar dat is een judge. Nee, look, zie je, dat is een judge. Je moet echt een judge zoeken. Ja, ik heb zelf een beetje remove, because ik mezelf ook als een judge, dus ik heb nee, maar die gaan te bezig. Ik kan niet zo gaan zitten. Ja, je ik moet die zomers nou, verstaan je? Zo, als je kan, we zijn maar recht vooraan naar dat. Ja, het is mijn experience, dat is ook een onprofessioneel. Verstaan, ik mag wat ik vraag. Verstaan na dat als het recht is. Bij een e-mail. Bij e-mail. Yes. Nou zeg je ja, gewoon zeggen nee. Ik heb weer gedankt. Verstaan, ik heb weer gedankt. Dan los nog voor een andere keer. Verstaan. Dan moet je nou dat recht doen, dan is het maar zo. Formeel, ja. Ja. So that's nice. So yeah, guys, die inschrijving en nog wel weten. Allemaal inschrijven. Ik kan inschrijven. Ik heb tot op die 27e June. Oké. Vrijdag kan je inschrijven. Zijn kat op tijd. So that's guys, als je full, dan kan je bijdragen leveren tot die gospel in die full. Heet dat alleen deze week scam daar. Kom, Come on. ik kan misschien iemand zijn leven drastisch veranderen. Met je talent of met je dans of wat je wil heet man. Ons hebben dingen nodig in de community guys man. Ons hebben dingen nodig. Sorry, dan is die ondersteuners ook. Verstaan als mensen wat kan ondersteunen of gaan ondersteunen of wat moest nou komen kijken, moest nou verstaan. Zo hulle is van 10 jaar oud tot 15 jaar oud is het 25 rand. Oké. Voor access, zodat je kan tickets voor die tijd krijgen of bij die deur komt betalen. En als het van 16 jaar oud in ouder, verstaan is het 50 rand. Oké. En daar is ook wat ik nou op die kaart gezet heb. Op die kaart gezet. Daar is 5 mensen wat ik gaan kiezen of ze lek of iets of wat gaan hulle kaartjies geld gaan terugvinden. Lucky draw. Lucky draw. Yes. Voor die ondersteuners. En als we nou die deelnemers gaan dus nou prijzen en zo verstaan. Als ik jou know because ik weet nog hulle prijzen en zo. Maar daar is prijzen. Daar is prijzen. Ja. So ja guys, ons vraag aan jullie ondersteun alsjeblieft. Van oorlog die Weskus, Weskus is een lekker klein plekje, die dorp is zo ver met elkaar, zo half uur, 20 minuten rij, dan is het bij Verenigdag, Santana, Langebaan, Sint-Helena bij, Paternoster, Houveel, alle plekken guys, komen support, kom support, die gospel concert zo, ons zal die poster opzetten, gaan die poster zien, ons zal die mensen aantekenen. Dan schrijf in guys en ja man, raak betrokken guys enige informatie, contact met Tyler. Als je zo. Yes. En jy kyk nou in jou kassie van talente. Dat wordt perfect ook easy. Ja, dat is eigenlijk ja. Wat zei jy, kom ons sê jy gaan skryf nou en daar was jy gedink dat jy gaan dink met dans of sing of rap of kijk, directieve dansen. Directieve dansen. Wat allemaal die talenten moest, hè? Ja. True. Zal ik je, als ik zou misschien een type of poetry. Schrijf, iets motivational schrijf. Zo'n type move, in een beetje humor en druk bestaan. Zeg maar, vermaak en een type gospel way. Bestaan niet. Misschien vergelijken met die Bijbel vandaag, maar type comedy om mensen. Stand-up comedy type of gospel. Dat is het ik te rijden bestaan. Ik zou dat nog eens doen. Misschien en
Rap obvious. Obvious. Rap. People, gospel people. Ik kan spelen rap. Guys, als ik zeg, die dame, klop thuis. Dat is het. Zijn jullie zo ooit, ja? Ja. Zij is bijna talentvol. Bijna talentvol. Ik zeg, zij gaan niet perfecte judges, want zij in elke categorie wat je was. Zij is betrokken die goed hè. Zij is Kan ik iets serieus misschien? Dan kan je lyrics. Ja? Ja? Ik heb het toch, ik ga misschien een stukje rap. Dus als we nog eens die dan doen, was ons aardjes hier, dan was iets hier. Ja, yes. Dan zeggen we nog wat. Excuse. Kijk, dat is, ik heb hier lyrics geschreven in verband van spoil, meneer, nommerschap en album en zo. Er staan, die het gekomen toen die dag, toen in Bizale, op die boze eerste dag, boze eerste dag. En Savannah, wat is zo dat je, dus we met elkaar gekomen had. Yes, die boze eerste drijf weg. Verstaan je, dat type dag. En toen ik gedacht, maar kom ik schrijf daarover. Oké. Ik schrijf daarover en ik maak die subject maar nou verzet die boze geesten. En dan heb ik lyrics geschreven, dus ik meestal, of deze daar doen, ik maak vocals, verstaan in verschillende flows, maak het als een poetry of zo, of gospel rap, however. Maar dat gaan als voor die scholie manier op onze kinders, jongeren en mensen, als die dier, dit was released, zo vinnig, uit die put van die vier van Jal en wordt oort verteld zoals kinder. En het kreeg die verder te belanten in jezelf voor die beels als sinners. Nommerskap is een koer, dit is een vriendskap van die dode, bij de koninkrijk van God is dit verboden. Dat is ganz goed, elke dag en nacht en mis gestiekerij, dat maakt merken en sloten. Die crime raakt net groter en sterker. But it's in the mind van die boze. En die duivel maakt het erger. Mensen, don't you think it's time to find Jesus Christ to open your eyes naar de hemelse poorten? And to refine your loten. For he is the true wine and not alcohol. That leads to crime to you to get involved to make you blind to fall. Wat is een gangster? Kijk wat maakt Satan van onze mensen. Die nommerskap is soos kense. Daar is geen goeie wense. Here maak op die hemelse vensters. Ons veg teen mekaar. Wanneer maak ons reg en bedaard soos 'n egpaar tot die dood ons skei. Kom ons spreek mekaar vry, sodat ons jaartien kan aanvaar en reg raak van ons net een pa wat ons pa en ma gemaak het. Onze Vader in die hemel, vandaag wil ik vragen voor al die mensen op de aarde van u, kom nader en hier die eer om op te staan, die idee te veel misdaad en schade, kom ons, breek af die scheidsmuur. Wat die duivel die ons verrig heeft in onze eigen huis en plek en onze kinders, kom ons verzet. Die boze geest en put it back to the devil's head en ons behoort aan die meeste. Dit collect die meeste in onze tijd, en die eerste geslacht soos beeste, waarmee hou ons voor ons bezig. Godse keuze was om van God eerste te stel. Kijk wat doen die duivel met drugs. Dat is die beste zondige laks. Wat die duivel heeft om ons te connect. Dat is die duivelse plak. Zodat ons kan disconnect met die Heer. Hij heeft geen respect. Hij heeft geen vrede. Kom ons verzet zijn boze geest en reconnect met onze Arabi, onze leerder. Abba Vader, ik keer terug. Laat die lucht in mijn hartse kamers kom. Van die geesten is een klomp. En ik weet niet hoe ons laten raak van hulle niet. Van dat is een eenmanszaak. En niet met vrienden niet. Dank je, Heer, je hebt me aangeraakt. Je hebt alles niet gemaakt. En dit was voor niet. Yeah! Come on, guys. Nice naam, hè? Ja. En ons lijkt is niet. Ja. Ik zou zeggen, als je ingeschreven wordt bij de competitie, hij heeft hem gewin. En spoken word of poetry of dan, ja, het is beautiful, mee, bro. Hij is goed gedaan. Ja, en baie mooie boodschap ook, baie mooie boodschap. So ja, guys, daar heet het van tijden af, ne? Hij heet hem. Voor ons klaarmaak, met zo vinnig, niet vinnig gebeurd, wat gebeurt gevonden op die afgelopen paar weken, we staan een beetje op kids. Praat Jules, ik weet maar, deze man van die politiek, jullie kan ook jullie inzaal leven, guys. Hoe voel je man? Ik soek nog hier die woorden waar die man gegooid het los is. Om maar straight in die politics. Sorry. Gooi mijn vriend, gooi. Hoe voel jij oor die wet? Die wet? Wat geskrap is? Wat is grap is, mijn bro? Wet on, wet off. Wet? Als hij gaat schrapen, is die vraag. Gaan we misschien stel met alles gepaneld worden? Die? En net dus load shedding, ne?
Vir 'n Ja, dag. kijk, los, als er geskrapt is, of als er geskrapt gaan worden, maar nou dat ik avonds aan, maar, you know. win. Ja, is een win, maar die budget zal was opgeëterd bij Zo. Die wet increase. Die wet increase, yes, nice. Opgemorst. Is dit gewin nie, hoor? Hulle nou moes nou weer gereverse, you know. En die plekke. Hofzaak moes geweest. Gewoon lekker met voetbal. Ja, maar dat is niet de hoofdzaak. Voor wetenscrisis, aftrek, op pay. I will not, ik ga niet die, wat misschien nou wil push. In concessie hoofdzaak, maar gemaakt die wet. Als niet die hoofdzaak, I'm not gonna give the DA and the union. I'm not gonna do it. I'm not gonna do it. There we go. Dat is politics maaks. Dat is politics maaks. Dat is gewoon die politiek die praten. Dus Jullie gaan kijken, hè? Jullie gaan kijken, sorry, jullie gaan kijken alle Sweaters van wie jullie represent. Ik kan niks zeggen niet. Los, ANC! Maar kijk, als ik stem samen met wet increase is not good. As glad die goed, ik bedoel dat bij ways lots how you can cater the revenue for the government. Verstaan je me maar? Yes. En om die arme mensen, je middelklas mensen zo te gaan, dan die rijkers gaat niet voel, die ons gaat voel, allemaal gaat voel. So as 'n goeie wie ever daar betrokke was, om te discuss, om te sê okay, die goed kan niet hier gaan, hè. Big ups to them. Well done. Verstaan jy? En nog om dieper in te gaan en die goed die bedoel. Net erom. Ik heb mijn voetbal zo wet increase. Ja, ons allemaal het Van die payslip al. Ja, want dan die plekken als bij Asta geweest. Alle dat klaar. Ja. Prepare yourself. Industriële weer gisteren, dus die hebben weer op jou geschreven. Ja, nee. Die van maken voor dat podcast, hè? My God. So jullie Ja, yes. die podcast volgen. Ja, nee, dus ik heb gezegd, Australië om zo informative als mogelijk ook. Met ons je opinies daarover verstaan, bij je belangrijk. Dus dat, guys, dan vannog, ik weet dat het bij je verder gevorderd, van jullie drie af. Wat ik nog thans gezien heb, ik denk als een video, ik denk als een Vriendenburg, waar die damekie plat gepinnerd en waar draai die goed uitgehaald wat ze gevaard. Ik denk dat Vriendenburg. Dan heb ik gezien een video nog op Facebook of TikTok, waar de community ook een persoon aanval, waar het type kamer moet. Hoe voelen jullie over community wat die regionale aanneemt? Ik heb gezegd tot vervelens toe lots. Yes. Dat, you know what, bro, daar is mensen in plek zoals die police, you know, wat die goed, je kan die loon je aan vatten, met maar zeggen. Verstaan je, al wil ik zo graag en zoals die man hij dacht, hij drie lijkt is plat geklapt bij al die politie. Verstaan je, they are the lawmakers of wat die dingen aan de af, of enforce, ook als je het wil noemen, maar zeggen. So, en ik weet, bij communities is frustrated bij de land. Because why sommige keren then we don't get the justice that we need van die mensen af wat ons moet krijgen niet meer, maar zeggen. Verstaan je? Maar op een manier dat zeg je niet van jou, jy as a community moet zelf die man niet zo om zit en om gewoon met bakstenen lots en om moet, wat is die ding met tire om je nek en die man wil, there's no justice mee bera, verstaan je? That's police, that's the courts, and that's why die goed in plek is vir sulke goed, verstaan je? Ja, So ek weet nou nie wat gebeur het op social media of wat die mense gedoen het, but I don't believe in community justice. Ik believe community kan bij elkaar komen en praat met elkaar allemaal wat daar blijft te zeggen. Kijk, mas jou kennis gaat nou hand uit, man. En als een community voel het. Verstaan je? Maar ik zal niet zeggen, die community moet nog gaan allemaal voor mas zeg ik, die klonk al eerder en voor me een groot bakslagie. Verstaan je? Ja, die politie is alle week op mij doen. Ja. Tyron? Ja, ik denk die geval, verstaan je, ja, ik kan niet die wet, because ik kan baie dingen, kan ik zeggen, hulle kon misschien nou, of hulle het baie reëls of wette geoortree, as jy dit doen, because, kyk die politieman, die spelers en so, hulle is opgelei om sulke sake, sulke dinge te hanteer, verstaan jy, jy weet sommige kere is dit nie, soos mense verwag het, of so, vir hulle om op te daar in 'n geval soos daai nie, verstaan, en dan, ja, ek gehoor, my vrou het my vertel van die vrou wat hulle
uitgetrek het en sulke goed, maar ek meen hulle kon dit beter gedoen het. En die publiek was beter. Nee, om die dag mense sal ek meen as jy nou my kar vat of steel of so dan ek sal nou vir jou wil doodmaak omdat jy my kar gevat het of so. Ek meen dis replaceable man. Verstaan jy, 'n kar, 'n huis of iets is replaceable. Verstaan jy wat ek bedoel? En ons is so op ons dinge dat ons sal ek sal hy persoon doodmaak as hy so en so maak. Verstaan jy wat ek bedoel? Maar soos ek was in 'n geval gewees waar die ruit uitgegooi was, ek kon net sowel, ek het 'n ewige agtergrond, ek kon dinge gedoen het. Verstaan jy, die mannetjies, ek kon miskien nou 'n dag in die tronk gesit het. Al was ek 'n defender gewees vir wat hier aangaan hier by die huis, maar verstaan jy, so ek sê dat en dit is wat die Bybel van my leer, verstaan dat die Here, hy veg vir jou. Verstaan jy, ek het my ma sê na die geval by die huis, het my ma gesê, maar ek is alleen daar buite by die manne. En die manne het hulle sleezes gehad, verstaan jy, en goed is, hulle kon niet zo mee doodgemaakt het. Verstaan, maar ek het daar gestaan, maar hulle sonder vrees. En die volgende dag, toe die man my sien, toe steer tussen die been. Vra verskoning, hy vra jy die verskoning. Elke keer my sien, vra hy verskoning. Ek meen, as ek nog op beklei het, as ons mekaar weer gesê weer beklei het. Yes, stem saam, ja. Wie is my kinders ook, verstaan jy? Ek maar dink maar aan jou kinders. Dan dink aan jou mense by jou, because jy kan vir hulle in gevaar sit. Verstaan jy? Hulle kan iets doen later aan jou wat jy aan hulle doen. Verstaan jy? So ons kan nie iets aan ander mense doen wat ons nie aan ons wil gedoen het nie. True. Mas wat u opinie? Wat is my opinie? Die incident alleen wys hoe ongesond onze communities is. En in terms van gemeenskap, ja, daar is beter maniere, gesonder maniere om misdaad te bekamp, soos jou wijkskomitee groepies wat jy stig. Om net te wys, hier is groepe wat beweeg, wat beskerming toon. So daar is ander maniere wat 'n mens sekere goed kan implementeer in jou gemeenskap, maar soos ek sê, dit is 'n groot red flag as ons nou al so laag daal om 'n mens in die openbaar te verneder. Ek stem, ja. En ek wil graag weet wat is die rede dat sy gesteel het, want ek glo dat moet 'n rede wees. En again moet ons almal vir onsself afvra, hoe het ons almal so gekom dat ons op die einde van die dag sulke brutality toelaat. En die video's is eers dan video's, first time video's. Sorry, vir 'n bietjie konteks. Apparently het die dame iets gesteel, geld en 'n lighter, praat onder correctie. En toe kry hulle wel nie in die dorp in die publiek en hoe het hulle wel in die dorp terug van neer, trek van uit en krap na privaat, alles op camera. Hy het geen reg om dit te doen nie. Kan maar wat. So ja, so dat is wat het is. Guys, so gepraat van reg en geregtigheid. Ek net toe julle geen julle antwoord, wat ek vra. Ons is op het einde van Jocelyn Smith se saak. 40 days. Ik wil dit vragen, guys. Jullie het al achtergrond, jullie het al gezien aangaan, jullie kan niet jullie video en evidentie. Guilty of not guilty, wat Jules? Wat denk je, wat gaan inspraak wees? Voor die beschuldigers. Schuldig of onschuldig? Voor al drie. Sure. Ik wil niet meer haar afgekomen. Schuldig, onschuldig? Is dat onschuldig? Onschuldig. Je kan niet vragen, hier zie? Meneer Tyron? Onschuldig? Ja, is hij onschuldig? Die slachtoffers, die mannen wat? Nee, op een Jocelyn Smith. Die vermissingszaak, die drie beschuldigers wat was met die ma, die boyfriend en die chummy. Hulle kom er voor, die hoofdzakelijk was nou voor meer as 'n maand al. Ons aan het einde van die zaak, so nou wil ik graag weet, wat denk jullie, wat gaan die besluit wees op het einde van die dag? Schuldig of onschuldig? Schuldig. Schuldig. Was u? Kan ik mijn comment preserve? Oké, thank you. Mas Ines, kan nie lord. Jy kan nie so charge die. My lord, jy kan nie so nie, my lord. Ons almal. So sien jy, iewers met die gospel kom maar sê we gaan charge aso. Afraal op weer as ek wil dit op myself werk, so my lord. My lord, jy het vir ons al drie gevra. Voor redes. Oké. Hy weet wat die rede is. Oké. Alright. Oké, is dat recht? Ik moet zo laten vragen. So, hulle gaan vir persoonlik vra. Ik hoop het zo niet. Ik hoop het zo niet. Maar ja, guys, episode 39 van die Vermaak en Praat podcast,
Weer prachtig. Succes guys. Ik ga willen aan elkaar vragen, man. Dat kan me nog opraken, hè. Follow ons op YouTube, Facebook en TikTok, guys. Nee? Hij man, als je terug daar zo al. Maar voor je terug daar, maar ging het wel wat op de podcast. Iets positief alsjeblieft. Geef iets positief. You will win and you will lose. Los met dingen, los. That's Micah 6 verse 8. He has told you, oh man, what is good and what does the Lord require of you? But to do justice and to love kindness and to walk humbly with your God. Yes. You don't walk alone, walk humbly. As a fan. But we never walk alone, man. Jesus was 'n Liverpool supporter. As jy die Here in jou lewe het, hy saam met jou al, you will never walk alone. Jesus aan jou kan jy nie. Hy's 'n Liverpool supporter. Ek sê wel hè. As Brad Zulve daar 'n prediker was in die kerk, en hy boodskap hulle so gegee het. Daar was 'n boodskap wat daar gewees. Hy sal die boodskap op hom. You will never walk alone. Never walk alone. Jesus in jou lewe. Alleen loop, nooit In heen. Liverpool overpak. Ons en met diep ook aan. Maar ja guys, episode 99 né, van die Vermaken Praat podcast. When you walk through the storm. Brad Zulve, voorsgaan. Okay. Voorsgaan. Guys, wat denk julle wat moet ons doen voor episode 40, Naughty 40? Wat denk julle? Naughty 40. Wat, kom met die idees op guys, as julle miskien episode kyk. Wat wie nou? Vir julle al twee. Vir episode 40. Episode 40 né, Naughty 40. Praat Zulve mas blind dates. Jo, Al twee. nooit lots. Hij moet voor hem eindig gespeeld worden. Icon, Lonely. Episode 99 guys né. Thank you for watching. We wel lonely gespeel word. Nee, maar dat moet regtig wees.